Je kan er vanzelfs deze simmer er maar eigen boord op uit. Of je verste plakje op de camping opziekje. Of je gaat voor het avontuur en liet het lot bepalen waar je dit keer op vakantie heen zullen. Lisa Volkertsma keers voor haar 22e jaar voor dat avontuur en boekte een reis bij Frieske reisorganisatie Surprise Me. Ja, heel erg spannend. Ik hiek nog nooit vliegen en ze wisten wel zeker dat ik minimaal een uur zou vliegen vanuit het vliegveld waar ik heen naartoe. Dus ja, dat was heel erg spannend. En net wie te West-Indië geweest en nog nooit vliegen. En voor het eerste keer alleen nog in het buitenland. Dus ja, heel spannend. Bij Surprise Me krijg je een envelop thuisstuurd met een code. Als je die code op internet invullen, krijg je te zien waar de reis heen gaat. En anders moet je dat laatste pas op het vliegveld doen. Maar zo lang kon Lisa net wachten. De dag voor ik zou vliegen, wie ik jeetje. Dus ik vond het wel een heel leuk jeetje cadeau mezelf voor mijn 22e. En toen heb ik dus op mijn jeetje, maar mijn familie, de envelop openen en krost. En dan komt ze erachter West-Indië. Zo kwamen ze te laan in Lissabon. De groep die zo op vakantie gaat groeit. En vlug ik. April 2014 zijn we begonnen. Het eerste jaar ongeveer 700 mensen op reis gestuurd. Vorig jaar ruim 13.000. En dit jaar gaan we waarschijnlijk 30.000 mensen op reis sturen. Surprise Me is ook al actief in België en wil de komende jaren uitbreiden naar meer landen. Nevens Klomsma is er een soort verlet van deze reizen, omdat het echt wat oors is als oors. Ja, wat wij er eigenlijk aan toevoegen is dat omdat we mensen pas op het vliegveld vertellen waar ze naartoe gaan, kunnen mensen zich niet voorbereiden. En omdat je niet kunt voorbereiden, zul je merken dat als je op de bestemming bent, je heel erg open staat voor nieuwe dingen. En dat je veel meer geneigd bent om met locals of met mensen die je tegenkomt in het hotel leuke dingen te gaan doen. En dat zijn eigenlijk de ervaringen die wij geven.